Jij hebt Georges Lemaitre nog gekend? Dus hij is gestorven in 1966 en ik ben in Leuven gekomen in 61. 61. Als prof toen? 1 jaar als gasthoogleraar met 1 college in het eerste semester en dan daarna definitief vanaf 62. Oké. En dus Lemaitre was dan op dat moment werkzaam in hetzelfde departement? Of zo? Wat was jouw eerste ontmoeting met Lemaitre? Die eerste ontmoeting dat is zo in 2 tijden gebeurd. Oké. Dus ik was als gasthoogleraar, ik had een college kwantummechanica gegeven. Eind januari zijn we dan weer met de familie terug naar Genève gegaan. Ik werkte aan CERN in Genève. Maar ik moest wel terugkomen voor de examens. En dus ik kwam een week terug om te ondervragen en dan ging ik op hotel. In die tijd was er 1 deftig hotel in Leuven, voor zover ik weet, dat was Hotel Majestic. Op het Stadsplein? Dat was tegenover de Schouwburg. Het gebouw staat er nog altijd en dat heet nu Theatercafé. Oké. Ondertussen is dat grondig van binnen veranderd, maar dat was dus eenvoudig beneden gelijkvloers restaurant, boven kamers. En 's middags ging ik daar dus regelmatig eten, ondervragen 's morgens, ondervragen 's namiddags. En dan viel mij op dat daar een tafel was met 3 geestelijken. En die waren daar blijkbaar thuis. De manier waarop ze bediend werden en zo. In Hotel Majestic? In Hotel Majestic. En merkwaardig daaraan was, die waren voortdurend aan het praten. Tussen 2 happen door ging het praten door. Ze kenden elkaar blijkbaar heel goed. En ze praten alsof ze thuis waren. Niet zoals ze normaal een beetje gedempt in een restaurant. En van tijd tot tijd werd er iets vrolijks gezegd. Een of andere kwinkslag. Schoten ze alle 3 in een lach. En er was 1 die bijzonder luid lachte. Echt, dat galmde door de eetplaats. Echt een bulderlach. Ja, en ik vroeg dan aan de dame van het restaurant, wie zijn die heren? Oh, zegt ze, dat is monseigneur Lid, de vice-rector, en dan eerwaarde Massot, de hoofdbibliothecaris, en monseigneur Lemaitre. Daar moest ze niet bij zeggen wat hij deed, ze veronderstelde dat ik dat wist. Want Lemaitre was natuurlijk heel bekend in Leuven. En dus Lemaitre kon lachen dat het daverde. Dat is de eerste tijd van mijn kennismaking met Lemaitre. Het jaar daarop, toen ik dus voltijds naar Leuven kwam, was hij verhuisd. Vroeger had hij zijn bureau en een paar medewerkers in de Naamse straat, in Premonstraat. Maar dan nam hij zijn intrek in het Kernfysisch Instituut in het Arenbergpark. Nu huist daar de plantkunde. En je ziet er nog 2 torens staan. Die zijn ooit gebouwd voor 2 acceleratoren. 2 van de Graafs. 1 die ze zelf gebouwd hadden en 1 die gekocht is. En dat was een heel genoeglijke omgeving. Want die kernfysici die waren tegelijk heel bevoegd en heel vriendelijk. Dat was ook een kleine Nederlandstalige groep. En dus Lemaitre was dan in feite bijna mijn buurman. Met het bureau op dezelfde gang. Wij kwamen elkaar tegen, wisselden een paar uit. En dan was er natuurlijk de koffie, 's namiddags. Dan kwamen alle onderzoekers samen, dronken koffie, praten, roddelden een beetje, maar niet te veel. En zo heb ik Lemaitre dus een tweede keer leren kennen. Beter leren kennen dan eigenlijk, ja. En ik herinner me uit die periode 1 feit dat me nog altijd bijblijft. Dus Lemaitre komt aan in zijn soutane nog en glundert. En ik zal het in het Nederlands zeggen, maar hij sprak natuurlijk Frans. Dan zegt hij, oh, nu heb ik iets wonderlijks, dat moet ik u tonen. Hij gaat in zijn soutane en haalt daar een soort pepermolletje uit, van zo groot, zo'n cilindertje, met een hendeltje blijkbaar om te draaien. Kijk, zegt hij, dat is de laatste computer. Zoiets klein? Zo klein, ja. Nu, van die handgedreven optel- en aftelmachines, waarmee je ook kon vermenigvuldigen, maar moest je veel draaien, dat was vrij gewoon. Elke bank en elke loket had dat staan. In CERN had ik er een op mijn bureau staan.
Maar dus een firma in Liechtenstein had dus middelen gevonden met techniek van Zwitserse uurwerkmakers van dat te miniaturiseren. Ja. Maar dat was dan weer klassiek voor Lemaitre. Hij was daar zo blij mee. Ja. Maar hij was in het algemeen zeer gefascineerd door computers en dergelijke. Ja, want de reden waarom hij naar Arenberg, dus naar het Kernfysieinstituut gekomen was, is dat hij nu een grote computer gekregen had, een Burroughs, een ding van 2 meter breed, 1 meter hoog. Het staat nu in het archief in Louvain-la-Neuve, denk ik. Mm-hmm. En daar was hij voltijds mee bezig. Hè? Oké. Dus in die tijd, het enige wat hij deed, wetenschappelijk, was nog in relatie met die computer. Hij wou dat gebruiken voor wetenschappelijk onderzoek. Ja. En hij had dus direct gezien waar dat heel belangrijk zou zijn. Namelijk in hemelmechanica. Mm-hmm. Dus de theorie van de hemelmechanica, dat is een 19e-eeuwse theorie. Mm-hmm. Heel mooi, vrij ingewikkeld. En daar staan al de vergelijkingen met al de parameters die je moet hebben. Bijvoorbeeld als je de beweging van de maan wilt uitrekenen. Ja, dan die draait om de aarde, dat is 1, maar de zon is er ook nog. En als je dan verder gaat, is er ook nog Jupiter en de andere planeten. En dus als je dat wilt uitrekenen, bijvoorbeeld als je de beweging van de maan wilt weten over 4 dagen, dan zijt je 4 dagen aan het rekenen. Wilt je dat over een jaar weten, dat is niet te doen. Tenzij als je benaderingen invoert, dat kan natuurlijk, maar die benaderingen zijn dan veel onnauwkeuriger dan de observaties. Oké. Dus in die tijd waren heel weinig mensen nog geïnteresseerd in hemelmechanica. Maar Lemaitre zag direct, als ik nu een computer heb, dan kan ik die berekeningen wel doen. Ja. En dus zijn groep, en hij zelf, was dus met dat soort fysica bezig. Er is een beroemde foto die ik mij herinner, waar dat er een vrouw, André Bartholomé, denk ik, bezig is met die computer, denk ik, te programmeren of zo, terwijl Lemaitre dan zij was dus heel begaafd wat die programmatie betrof. Maar dus die computer stond eerst in Premonstrijd of zo? Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat hij nieuw was. Hij had een vroeger kleiner model van, ik weet niet, niet wie. Maar die is echt, omdat... Dus Lemaitre is verhuisd, omdat die computer niet meer paste in Premonstrijd. Ja, fantastisch. Heel goed, omwille van zijn onderzoek. Ja. Het is ergens vreemd dat Lemaitre zelf zich niet meer geïnteresseerd heeft voor de kernfysica, omdat dat uiteindelijk de fysica is die zijn oerknalmodel... Wel, hij was geïnteresseerd vroeger in kosmische straling. Ja. Omdat hij dacht dat die kosmische straling een overblijfsel was van de oerknal. Ja. En dus heel die wiskunde van de beweging van geladen deeltjes in het magneetveld van de aarde, het zogenaamde probleem van Sturmer, interesseerde hem. Ja, en dus dan komen we weer op die trajecten en zijn interesse voor computers. Hij was niet geïnteresseerd in wat die deeltjes, in de fysica van die deeltjes. Het is dat ik zei. Dat was een vreemd. Ja. Omdat hij op dat ogenblik met andere problemen bezig was ook. Hè. Ja. Hij had heel wijde interesse en ik was heel nieuwsgierig. Dus zo in de conversatie wilde hij daar wel iets over weten, maar heeft zich daar niet persoonlijk mee bezig gehouden. Ja. Heb je Lemaitre ook gekend als lesgever? Ik heb Lemaitre nooit als lesgever gehad. Ik heb wel 1 seminar over hem meegemaakt. En dat herinner ik mij nog altijd. Oké, fantastisch. Dat was nog in Premonstrijd. Het was een klein auditorium met schuifborden, maar kleiner dan dit. De primitieve model van het schuifbord. En dus als 1 bord vol is, schuift je dat naar boven, moet er een beetje kracht aan leggen, dan volgt het tweede. En hij was daar met volle vuur aan het uitleggen. Als dat eerste bord vol was, neemt hij daaraf, stuurt dat met een enorme kracht naar boven, dat botst tegen het plafond. Ik zeg, oei, dat gaat hier nog afvallen. Maar zo was hij, begeesterd, kon hij zich niet houden als het ware. Ja. Nu, vraag mij niet wat dat die theorie eigenlijk was. Ik heb het toen niet begrepen, ik ben er ook niet op ingegaan. Maar als ik dan met mijn jongere collega's praatte, hoe zij
Lemaitre als lesgever ondervonden hebben, dan was dat vrij typisch voor hem. Dus hij gaf bijvoorbeeld mechanica, ook hemelmechanica. Dat staat vast, maar op een zeker ogenblik is hij in die les je krijgt hij één idee. Dan begint hij uit te werken op het bord. En dan de volgende week zegt hij aan zijn studenten, vorige week hebben we iets ontdekt, daar gaan we nu verder mee gaan. Dus die studenten nemen allemaal vlijtig nodig, krabben ze in hun hoofd, zeggen, wat moeten we daar nu van maken? En Pierre Mac, dus de latere rector van de UCL, heeft mij verteld dat ze dus met groepjes van 4 of 5 samenkwamen om hun notes te vergelijken, en te naar de bibliotheek trokken om een aangepast boek en zo min of meer begonnen te begrijpen wat Lemaitre bedoeld had. Geweldig, geweldig. Voor een normaal prof zou dat een catastrofe geweest zijn op de examens, maar Lemaitre was geen normaal prof. En Pierre Mac heeft mij dus verteld, als het examen moest doen, dat was ergens in juni, het was een heel hete dag, en ze klimmen naar boven in Premonstraat, naar het bureau van Lemaitre. Ze treffen hem eraan, nog helemaal rood aangelopen van de warmte of van de hitte. Puffend nog van al die trappen die hij had moeten doen, want het was nog een beetje op wees. Hè. En hij beziet die studenten, ik zal het maar in het Nederlands zeggen, en hij zegt, jongens, het is heet. Wat gaan we doen? Geef ik u allemaal 16 of wilt je examen doen? Ja, die hebben natuurlijk voor het zekere gekozen. Allemaal 16 zijn weer weggegaan. Dus een grote vrijheid in lesgeven en examineren. Ja, maar het was ook bekend dat Lemaitre heel lenig was met de punten. Ja. Dus men moest wel zijn best gedaan, dat een indruk had dat je best gedaan had, dat je iets gedaan had, maar dan liet hij je door. Ja, fantastisch. Ja, het was een heel speciaal man. Maar heel aimabel lijkt mij zo van uw verhalen. Heel open, heel vriendelijk, heel hij was goed lachs. erg open. Er is natuurlijk het aspect aan Lemaitre dat heel erg weinig naar voren komt. Hij was ook priester. Hè? Ja, hè? Ja. Dus ten tijde van zijn grote ontdekkingen was hij l'abbé Lemaitre. Ja. Dat wil zeggen eerwaarde Lemaitre. Ja. Dan als hij prof werd en een beetje bekend, dan is hij kanuniek geworden. Ik weet niet meer van welke kathedraal, maar dat doet er niet toe. Ja. Dan was hij le chanoine Lemaitre. En als hij dan uiteindelijk voorzitter geworden is van de Wetenschappelijke Academie van het Vaticaan, dan heeft hij de titel van monseigneur gekregen. Right. Dat was geen wijding, dat was een titel. Ja. Huisprelaat van de paus heet dat. En toen noemde iedereen in Leuven hem monseigneur. Ja, dus dat was dan in 1960 eigenlijk, hè? Ongeveer, ja. Ongeveer, hij was er dan toen ik in Leuven kwam. En sprak hij daarover dan, die rol als voorzitter? Nee, dat was een aparte wereld. Nee, hij was geen zieltjesjager. En dus in de gewone conversaties aan de koffie kon je niet vermoeden dat dat een priester was. Natuurlijk, om te beginnen droegen zijn soutane. Ja. Hij had nogal een rond buikje. En in de soutane is rond de heupen is zo'n brede fluwelen band. Ja. Maar als hij dan lachte, met zijn beruchte lach, dan begon dat buikje te schudden en dan schoof die band naar boven. En dan had hij een tik, telkens als hij gelachen had, moest hij die nemen en naar beneden trekken. Maar ja, dus hij was, ik zeg het niet uitgesproken kritisch, maar eigenlijk wel over het instituut kerk. Te dogmatisch? Of Helemaal niet. Bijvoorbeeld, we plaagden hem dan soms een beetje. Hè? Naar aanleiding van een of andere benoeming van een bisschop vroeg men hem, maar monseigneur, wat moet je eigenlijk doen om bisschop te worden? Oh, zei hij, en hij begon te lachen. 1 gouden regel. Je moet met niemand ruzie hebben. Dus hij lachte er zelf ook een beetje mee? Eigenlijk met het wel, instituut? Ja. Maar niet openbaar. Ja. En natuurlijk, na het concilie beslisten de Belgische bisschoppen dat de priesters geen soutane meer verplicht moesten dragen. En dat ging dan in van, ik weet niet meer welke datum, laat ons zeggen de 1 maart. En de 1 maart komen we op het instituut, daar is Lemaitre in clergyman.
Ja. Dat was dus het grijze kostuum dat priesters aandeden als ze op reis gingen in het buitenland. Lemaitre in Engeland of in de Verenigde Staten, op de foto's ziet als een clergyman. Zegt, monseigneur, is hij veranderd? Zegt hij, toch veel gemakkelijker. Oké. Maar dus waaruit bestond dan zo in jouw ogen zijn roeping als priester? Of was dat dan een meer spirituele kant van Lemaitre, denk je? Ja, maar die hij zorgvuldig verborg. Heb je hem ook ervaren of gekend als priester dan? Ik zou zeggen, één anekdote. Dus we gaan naar de mis met mijn vrouw en de kinderen in Sint-Pieter om 11 uur. Juist na het concilie, het altaar staat vooraan nu. En terwijl ik zit vooraan links en ik zie Lemaitre uit de omgang komen van rond het koor. Waarschijnlijk was hij zijn mis gaan doen in een zijkapel, dat weet ik niet. Maar in elk geval, hij komt eraan. Hij ziet dat de gebeden voor de consecratie bezig zijn. De consecratie gaat beginnen. Hij staat stil, neemt een stoel, zet die aan de andere kant van de omgang, waar dat hij door heel weinig mensen gezien werd. En hij knielt op die stoel en heel ingetogen, onbeweeglijk, bijna als een beschouwend man, blijft hij zitten met de ogen dicht tijdens de consecratie. Blijft nog een ogenblik zo zitten tot de gebeden na de consecratie. Stapt dan weer op, zet de stoel terug en wandelt buiten. Dus dat was voor hem een ongewoon belangrijk moment. Ja. Dat was zijn ervaring, daarnaar handelde hij. Ja, diep verwoven met wie hij was, met zijn leven. Ja. En natuurlijk, ik las onlangs een opstelletje van een Nederlandse trappistin, waar hij zegt dat de mensen die echt spiritueel doorgebroken zijn, existentieel spiritueel zijn, ook open en vrolijk van karakter zijn. Stemt helemaal overeen met Lemaitre. Met hoe dat je hem gekend hebt. Ja. Dus ik kan de spirituele dimensie van Lemaitre, dat kan je al gemakkelijker verzoenen ook met zijn... Met zijn karakter. Ja, met zijn karakter en met zijn kosmologie. Wat zou hij nu vanuit een dogmatische invalshoek... Maar daar was hij heel stellig over. Wel ja. Want daar herinner ik mij namiddag dat hij dus aan Mac en zijn medewerkers en aan onze theoreten uitgelegd heeft hoe dat hij dat zag. Mm-hmm. En daar was hij absoluut stellig. Hij zegt, het l'atome primitief, of het uiteindend heelal, dat is fysica. Dat zijn op basis van wat we waarnemen en wat we kunnen uitrekenen uit bekende wetten. Dat is fysica. Het Bijbelverhaal van Genesis, het scheppingsverhaal, dat is een verhaal gekomen in een oude cultuur met bepaalde opvattingen. Dat wil iets zeggen over de verhouding van mens tot God. Mm-hmm. Maar dat is geen fysica. Dus dat mocht je zo niet interpreteren. Ja, maar de paus, ik geloof dat het Pius XII was, had al in een toespraak gealludeerd aan dat de wetenschap nu de Bijbel bevestigd heeft. Ja. En hij heeft toen een brief geschreven aan de paus om te zeggen, daar ben ik niet akkoord. Dat kan niet, dat zijn twee verschillende domeinen. Die mocht je niet vermengen. De paus heeft dat dan ook nooit meer gedaan. Ja. Nee, daar was hij heel stellig in. Ja, en dus dat gaat voor mij wel samen met de meer spirituele benadering van... Ik denk het, ja. En, het was natuurlijk in die tijd ook niet zo eenvoudig om kosmologie op de kaart te zetten, omdat er een groot gebrek was aan data, aan gegevens. Er was heel weinig, hè? Ja, dat was... Buiten de 3 of 4 bevestigingen van de algemene relativiteitstheorie was er eigenlijk men zegt niets, dat echt kosmologie. Maar Godard heeft mij verteld dat hij dus in 1966 nog naar de kliniek geweest is bij het ziekbed van Lemaitre om hem te vertellen over de ontdekking van Penzias en hoe heet hij weer? Wilson. Over de achtergrondstraling. Ja.
Wat dus een bevestiging was. Ja, veruit de bevestiging. De bevestiging, ja, absoluut. Ja, dus dat is geweldig. Hij heeft dat nog, de mijter heeft dat nog net geweten. Ja. Of het hem toen nog interesseerde, weet ik niet. Right, well, hij wist natuurlijk dat zijn einde naderde. Ja.